Het ministerie van Economische Zaken, Ondernemerschap en Technologische Innovatie ondergaat een proces van ordening. Dit zei minister Reshma Kuldeep Singh gisteren aan journalisten voor de ministerraadsvergadering. Ze verduidelijkt dat zij een mooi jaar achter de rug heeft, ondanks alle tegenslagen op het departement nadat zij het roer overnam van Saskia Walden in het midden van de crisis. Er zijn heel veel dingen gerealiseerd, ook hele kleine projecten, maar ook wat grote projecten. We zijn bezig het ministerie helemaal te ordenen, zoals bedrijfsvergunningen, autoontheffingen. Dus die kleine dingen zijn we bezig te realiseren, te ordenen. Met als reden dat het versneld wordt en dat de ondernemers geen slachtoffer worden van lange wachttijden. Daarna hebben we gehad de exportbeurs. We hebben verkoopdagen gehad waarbij we de consument bewust maken dat er ook goedkopere prijzen zijn dan merken. En ja, dat zijn een beetje kleine dingetjes. Ik ga nu, uit het hoofd ken ik niet allemaal, dat ik ze allemaal nu op een rijtje ga zetten. Want ik moet ook naar boven, RVM is al begonnen. Maar ik moet zeggen, terugblik is dat ik een mooi jaar heb gehad. Ondanks alle uitdagingen en crisis dat we hebben. De minister benadrukt dat het uitgestippeld beleid doorgevoerd zal worden. Omdat de regering er is voor het volk. En vooral de ondernemers. Maar natuurlijk vraag ik ook aan alle ondernemers zich te houden aan wetten en regels. En ook het volk vraag ik om ons te ondersteunen en ons te helpen met de prijscontrole. Want wij gaan het niet alleen kunnen doen. Als u calamiteiten ontdekt op het veld, laat ons weten op het nummer 1940. En dan, ja, dat is het. Terugblik even een jaar. Kuldeep Singh heeft formeel nog geen klachten gekregen over de valse 100 SAD-biljetten welke in omloop zijn. Ze stelt dat het vraagstuk een aangelegenheid is van het ministerie van Financiën en daarom met hem daarover zal terugkoppelen.